Alleen met jou. Een novelle. Het is nacht. En stil als op een zondag. Ik schrik als er een vloerplank kraakt. Ze spreekt twee woorden op mijn voicemail in. Tot dan. Ik bel haar op en vraag, wanneer? Ze zegt gewoon, als het gebeurt, geen klokken, geen agendas. Ik stel me in op eeuwigheid. Ik werk, ik lees, ik knip mijn nagels tot ze bot zijn. 3 weken gaan voorbij. Ik houd van het verlangen, zegt ze in mijn oor, als ik sta aan te schuiven in de supermarkt. Heel even weet ik niet meer wie ze is. En dan begint mijn hart te bonzen. Ik leg mijn handen op haar heupen. En van mij? Vraag ik. Ze lacht. Kinderen die vragen worden overgeslagen, zegt ze. Of geslagen, zeg ik. Ze duwt haar knie tussen mijn benen en grijpt mijn polsen. Wil je dat ik je handje vasthoud dan, zegt ze. En ik zeg nee. Mijn handen heb ik nodig om te schrijven. Ze schimpt. Toch niet je beide handen? Ik zeg jawel. Wat wil je dan, zegt ze. Dat ik je schoenen poets, je elke ochtend wakker kus, de tranen uit je ogen wis, je eten kook, je kind opvoed? Nee, zeg ik. Soms wil ik dat je de stilte uit mijn oren blaast. En soms ben je er dan niet. Wat wil ik dan, denk ik. Ik wil je in een glazen kastje zetten, waarvan de rookbeslagen ruitjes je gedeeltelijk verbergen. En als ik zin heb, haal ik je eruit. En je weer opbergen. Dat lukt soms niet. Ik loop door straten die ik niet herken. En ik hoor mensen praten met een onbekende stem. Dit is vakantie, zeg ik luid. Ik mis haar niet, tot ik opnieuw in mijn doorrookte kamer ben. Niet weggaan, zeg ik. Nee, ga weg, maar kom terug. Altijd, altijd. Ze likt een zweetdruppel van mijn gebarste lippen en zegt, ik kom terug. Ze is 1 woord vergeten. Zal ik je sterker maken? Fluistert ze. Of breken? Of zal ik sterker worden na het breken? Het maakt niet uit, zeg ik. 1 stuk of 1000, de stukken blijven allemaal van mij. Opnieuw zie ik haar weken niet. Ze stuurt een kaart met zee en vogels en schrijft, de duinen zijn net als jouw huid, ze geven mee onder mijn handen, maar als de wind komt, worden ze weer nieuw. Ze kijkt vertederd naar mijn vingers op haar buik. Wanneer je weggaat, kom terug, zegt zij. Ik huil. Flashback. Voor haar ben ik de enige, had ze gezegd. Voor jou ben ik dat nooit geweest. Nu, jaren later, zit ze tegenover mij en zegt, ik heb me nooit meer zo geliefd gevoeld als toen met jou. En kijk me teder aan. Ik voel alleen woestijnzand in mijn hart verstuiven.
Ik zal weer houden van wie je bent, smeek ik, en niet van wie je bent voor mij. Ik zal weer blij zijn dat je bestaat en niet dat ik je ken. Ze uit mijn wenkbrauwen en zegt, ik kan het niet, het is te eng. Ik zal mijn best doen om je te vergeten, elke keer, zodat ik niet meer op je wacht, zodat je elke keer weer nieuw bent. Dat kan je niet, zegt ze. Dat kan alleen de wind. Ze schrijft, ik wil je helemaal, maar niet bij mij. De muren van je kamer om je heen en ik wil een bezoeker zijn. Luid blaft het water in mijn oren, wist alle stemmen uit en tikt met 100 vingers op mijn slapen. Als stenen op een stille hoop lig ik te wachten. Kom niet terug dan, schrijf ik. Maar ze komt terug en met haar ogen op mijn handen fluistert ze. Hoe kan ik weggaan als ik niet terug mag komen?